Kortdurige, acute stress is zo slecht nog niet. Maar chronische, langdurige stress, die moet je zoveel mogelijk vermijden. Want als dat te lang aanhoudt, dan brand je letterlijk op en dan kun je last krijgen van een burn-out. Naast de juiste mindset kun je magnesium gebruiken om een stressvolle periode door te komen. Magnesium wordt wel het anti-stressmineraal genoemd en het zit in groene bladgroenten. Kun je binnenkrijgen door middel van een salade of een groene smoothie. Maar het zit het meeste in cacao. En dan moet je denken aan pure chocolade of cacaopoeder waar je zelf een gezonde smoothie van maakt. Volgende week geef ik je tips voor een fantastische slaap, zodat je 's ochtends uitgerust wakker wordt.